Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Google Translate nu ook in en uit het papiaments vertaalt. Dat is belangrijk nieuws voor alle mensen die papiaments gebruiken. Hier op Bonaire, Aruba, op Curaçao natuurlijk. Wereldwijd wordt er ook door mensen in het papiaments gesproken. Geschreven natuurlijk. Volgens Google Translate bespreken zo'n 250.000 mensen wereldwijd het papiaments. Er zijn allemaal nieuwe talen bij Google Translate bijgekomen. Bijvoorbeeld ook het Limburgs. En op deze manier wordt het beter en makkelijker gemaakt om correct te vertalen. Of als je een vertaling ziet, te begrijpen in de taal die je zelf wil lezen. Dus bijvoorbeeld een papiamentstalig artikel in het Nederlands. Kalmes opgepakt voor valsheid in geschriften. Parlementariër Rennox Kalmes is opgepakt voor valsheid in geschriften en naast hem nog 2 mensen. Er zijn huiszoekingen verricht, onder meer bij zijn huis aan de Admiraalsweg en in zijn kantoor bij het parlement. Dat heeft het Openbaar Ministerie bekendgemaakt. Hij zou salarisgegevens van zijn vrouw hebben vervalst toen zij fractiemedewerker werd. Met die vervalsing hoopte hij uiteindelijk een hoger salaris voor haar te kunnen krijgen als fractiemedewerker. Dat is ontdekt en toen is er een onderzoek ingestart. Zoals gezegd zijn er nog 2 mensen gearresteerd en het Openbaar Ministerie op Curaçao noemt deze actie ondermijnend. Want ambtelijke corruptie is slecht voor het vertrouwen dat de mensen hebben in de overheid en staat hoog op het lijstje van het Openbaar Ministerie om aan te pakken. Geen hoge straf voor fever bij benzinepomp. Het was een filmpje dat viraal ging op Curaçao en ook daarbuiten. 2 mannen die aan het fieveren waren bij een pompstation van Vandis in Marie Pompoen. Dat leverde heel veel commotie op, omdat het natuurlijk heel gevaarlijk is. Als er iets misgaat, kan er zo brand ontstaan, kan er een enorme explosie ontstaan. Maar in ieder geval hebben gisteren een 23-jarige man, Malkovic Wale, en een 28-jarige man, Christopher Hart, van de rechter te horen gekregen dat ze een relatief lage straf hiervoor krijgen. Ze krijgen allebei een boete van 1000 gulden. De auto's krijgen ze terug en een proeftijd van 3 jaar. De extra kopt vandaag dat ze er goed mee wegkomen, want het gevaar dat ze hebben veroorzaakt was enorm. Maar de rechter hoopt dat ze dit niet nog een keer gaan doen. Toerisme moet veerkrachtiger, dat is de boodschap van de president-directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, Richard Doornbos. Hij zegt dat economieën die sterk afhankelijk zijn van toerisme kwetsbaar zijn voor schokken, zoals duidelijk zichtbaar werd tijdens de coronapandemie. Hij noemt het daarom cruciaal voor beide landen om zich meer te richten op de veerkracht van de toeristische sector. Daarbij gaat het onder meer over de beschikbaarheid van gegevens, inzicht en indicatoren. Het is belangrijk omdat zowel Curaçao als Sint Maarten meer en meer afhankelijk zijn geworden van toerisme. Er wordt ook gekeken naar andere economische ontwikkelingen die uitgewerkt moeten worden, maar dat verloopt niet zo voorspoedig. Dus toerisme is belangrijk, maar dat moet je zo goed mogelijk beschermen en veerkrachtiger zijn. Reconstructie van de moord op de Reigerweg. Eind mei is daar Toon Brood, adjudant van de Koninklijke Marine, doodgeschoten. Er zitten 4 mensen vast en gisteren was er een reconstructie van de moord. Wat we weten is dat er 3 mensen binnenkwamen en dat er geschoten is op Brood. En volgens de Extra lijkt het erop dat de 19-jarige man geschoten heeft op Brood. Dat is dezelfde man die al vast zat voor een moord die gepleegd is in september vorig jaar. Hoe het zich verder precies allemaal heeft afgespeeld, dat moet die reconstructie duidelijk maken. Tot nu toe wordt er ook weinig naar de pers over de inhoud verteld. Spanning bij werknemers Flow, dat meldt de Extra vandaag. De spanning bij de werknemers over de indexering. Al lange tijd is de vakbond Sitcom in overleg met Flow. Er is een voorstel gedaan voor een indexering van 1,5% door de vakbond, maar het bedrijf wil niet verder gaan dan 1%. Ook zouden 20 mensen de laan uitgestuurd kunnen worden. Dat zorgt voor gedemotiveerde werknemers, zo zegt de voorzitter van de vakbond. En er is sprake van eigenlijk een conflict situatie, want die 1,5% indexering die de vakbond op tafel legt is al heel erg laag, zo zegt de voorzitter Felicia. En hij vindt het onbegrijpelijk dat Flow niet hoger wil gaan en tegemoet wil komen aan de eis van 1,5%.
Vandaag is Dag van de Ondernemer. Gisteren werd bekend dat Curaçao daadwerkelijk vanaf nu op 27 juni de officiële erkenning heeft gegeven aan de Dag voor de Ondernemer. En Belangenvereniging ADEC is heel blij hiermee, want daarmee wordt de belangrijke rol erkend die ondernemers in het midden- en kleinbedrijf spelen in het stimuleren van economische groei. ADEC noemt wat cijfers. Kleine en middelgrote ondernemingen vormen 90% van de bedrijven, zorgen voor 60 tot 70% van de werkgelegenheid en 50% van het bruto binnenlands product wereldwijd. En dat is iets om bij stil te staan. Even een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen met het laatste nieuws, net binnengekomen, is dat er opnieuw drugs is onderschept door Zijne Majesteit Groningen, het stationsschip. Dat heeft voor de 4e keer in korte tijd een drugstransport onderschept. Het is nu bekendgemaakt dat op 31 mei 3000 kilo cocaïne in beslag is genomen. Ook zijn er 4 smokkelaars gearresteerd. Alles is overgedragen aan de Amerikaanse kustwacht. En daarmee zijn er alweer veel drugstransporten door Zijne Majesteit Groningen onderschept. Het schip wordt daar ook voor ingezet, maar in de afgelopen periode gaat het om grote aantallen drugs. En er wordt nauw samengewerkt met de Amerikaanse kustwacht. Dan de 6e editie van Kaya Kaya, het festival in Otrabanda, wat steeds meer mensen trekt. Op 24 augustus vindt de 6e editie plaats en gisteren vond er voor de pers een wandeling door Otrabanda plaats. Zoals bekend is Kaya Kaya niet alleen een festival, maar meer een beweging met een invloed op de sociale, economische en culturele ontwikkeling van de wijk Otrabanda. Om wat cijfers te geven, tijdens de laatste 5 edities is volgens de organisatie onder meer 400 kilo afval verzameld. Er zijn 125 huizen gerenoveerd, 50 muurschilderingen gemaakt, 74 ledlampen geïnstalleerd, 14 straten gerenoveerd en 4 recreatieplaatsen gecreëerd. En op die manier wordt Otrabanda steeds leefbaarder en beter voor de bewoners. En dat is ook de achterliggende gedachte van Kaya Kaya. Dan gaan we naar Bonaire, want daar zijn zorgen over het aantal mensen dat geslaagd is voor de HAVO. Dat is namelijk bedroevend laag, zo zeggen bezorgde ouders tegen Bonaireano. Maar 65% van de HAVO-leerlingen is de eerste instantie geslaagd. Sommigen mogen nog een hertentamen doen, maar vorig jaar ging het nog om 79%. Dus een daling van 14%. Ouders zijn bezorgd. Vinden dat het onderwijs niet voldoende aandacht krijgt op Bonaire en zijn bang dat de zaak doorgaat. En dat zou betekenen dat volgend jaar maar de helft in de eerste keer slaagt. En daar moet iets aan gedaan worden, al dus de bezorgde ouders. Dan gaan we naar Bolivia, want daar heeft een staatsgreep plaatsgevonden gisteren. Die is mislukt, maar het zorgde wel voor chaos en tanks in de straten van de hoofdstad La Paz. Een paar uur lang was La Paz het toneel van een mislukte coup door een gefrustreerde generaal, zo meldt de internationale pers.
Op straat heerste paniek, chaos en verwarring. De betrokken militairen zijn vertrokken en er zijn mensen gearresteerd. Het gaat allemaal over zwaar bewapende militairen onder leiding van generaal Juan José Zúñiga. Zij wilden de macht overnemen, maar dat is uiteindelijk niet gelukt. Er was ook heel veel kritiek op de coup in het land. Zoals de internationale media melden, kon de couppoging van de generaal op weinig steun rekenen van de rest van de wereld. En ook veel staatshoofden in Zuid-Amerika spraken zich uit tegen de coup. Wat de gevolgen van de mislukte staatsgreep zijn, zal nog moeten blijken. Het land staat in ieder geval al jaren gebukt onder interne politieke spanningen en vetes. En ook de economie van Bolivia gaat niet goed. Volgend jaar vinden er gewoon democratische verkiezingen plaats. En dan wordt gekeken wie er dan aan de macht komt in Bolivia. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.